Ljouwert maakt het om kleer voor The Passion notonge. Het spektakelstuk over het lijden van Jezus. Er worden 10.000 mensen verwachten. Na de omslag van Juster in Stockholm is de veiligheid nog meer onscherpen. Nou, daar zijn we natuurlijk al tijden mee bezig. Dus de draaiboeken liggen al klaar. We hebben naar aanleiding van Londen nog een keer alle draaiboeken goed doorgenomen. Er komen ook wat extra maatregelen die we natuurlijk nooit van tevoren bekendmaken. Het is op het plein natuurlijk heel mooi. Daar vindt het hoogtepunt plaats. Maar daar zijn ook allemaal smalle steegjes die allemaal goed zijn af te sluiten. Dus daar zie ik ook de minste risico's. Maar ook langs de processie. Dus nog steeds niet bekendgemaakt hoe die route gaat lopen. Maar ook daar doen we natuurlijk alle maatregelen die nodig zijn. Voor de morgen roepen 2 groepjes biddend door het centrum. Om zijn God te vregen in het spektakel te zegenen. Er komen een soort beziekers en dat moet gewoon mensen net op verkeerde ideeën brengen. We zijn aan het bidden voor bescherming voor uw stad. We weten al wat er gebeurd is juist in Stockholm, dat er een aanslag geweest is. En in Londen is er een aanslag geweest, in Parijs is een aanslag geweest. En we bidden voor bescherming. We bidden bescherming voor uw stad. En we bidden voor evenheid. Het zou mooi wezen dat mensen nieuwsgierig worden voor naar het leeuwen en naar de Passion. Dat ze denken van nou, wat is nou eigenlijk het echte verhaal? De Passion is een samenvatting, maar dat ze meer willen weten over het leeuwen. Nou man je ieder weer oer is hoe de veiligheid. Net verschronen hoge beziekers haar geen zorgen te maken en kunnen ze gewoon komen.